We hebben vandaag 10 studenten op bezoek die dankzij de organisatie Ja Ik naar hier zijn gebracht. Wat we willen doen is die jongeren echt inspireren, zodat zij weten wat kan ik later worden, wat moet ik gaan kiezen als ik bepaalde vakken kies op school. We nemen de jongeren vandaag mee in de wereld van de radiologie, we nemen ze mee naar het OK en de dialyse. Dus vandaag zullen ze heel veel daarover leren. Ze zullen niet alleen leren, maar ze moeten op het einde van de dag ook een presentatie maken. Dus ze moeten echt ook laten zien dat wat ze hier geleerd hebben, dat heel toepasbaar is voor hen. En zo hopen we echt om hen een heel inspirerende dag te geven. Masih hoop ik ook, masih over die OK-kamer, dus operatiekamer, ook masih hoop interessante. Dat ik ook een chirurg, maar ik hoop interessante. Maar essa hoop die gym, né, diferente tools, diferente number. E também essa quanto stress você vai ganhar dentro do teu doctor com zo'n drabo, bisawal. Well, ayo masih di ja, nós assim tiki di operatiekamer. Depois nós mostramos scanner lang, meneer CT scan, MRI scan. Maar ja, hoop je leuk. Dan também nós tiki di nieren lang. Ja, maar ja, hoop je leuk. Amiga bira chirurg, maar bira grande, dus ja, de operatiekamer, maar ja, tiki mas leuk. Zodat ja, ik chirurg. Ja, pa opera kos. Middag great tamu kumre nós bem visita mane diferente lugar não. Het is echt algo apart die je bij school. Maar ben ik naar ave, maar ik echt quer studiar. Para médico fallecino, pero mi otro colega não está echt interessa ave, dus dat is nice. O programa In the Picture, nós visita cada vez outra companhia, sobre nós bezig com ética laboral, liderazgo personal, ownership, pero também para nós que é importante na piri trabalho. Bita punta sempre qual companhia você visita. Foi começamento aí passado cava, nanga punta nang quer visita hospital. Dus bita punta has be best para mim porque na morrer bisa. Dus eigenlijk vooral oude que nós quer sacata que cota insera é trabalho, que cota ética laboral para fazer tremendo trabalho. Sobre 10 de nós, moet je dan goed bij studie, na preparatie, que não tem studie, bom, fazer algo outro então, dus je goed te keren en te gusta para trás em hospital, que te trabalho, de dois, que te requerir para botar bom de trabalho e também ética laboral. Alá Madrid.